al bij het programma Gewest Friesland. We lieten daarin reportages zien van gewest tot gewest. Dat wie altijd van de nationale televisie. Maar ze waren eigenlijk heel regionaal maken. Zeker toch Johan de Zee die de meeste Friese reportages maken had. En die je dus een gewisse vraag stellen maakte van... Wat is nou het mooiste van Friesland? Oh, dat weet ik net. Ja. Had iedereen een mening horen? Ja, nee, dat weet ik niet. Was het ook een bouwen of was het ook... Maakt het niks uit. Het is, de eiland, zeg ik altijd. De eiland, oké. Ja. Ja. Ja, en dan Laaksem komt ook in de buurt. Dat komt ook in de buurt, ja. oké. Ja. Ja. Wat een heel soort mensen in Friesland mooi vinden, dat is wat er op het wetterbad, hè, zeg maar zeggen. En dan speciaal de Friese bouw, zeg maar zeggen. De Friese houtbouw. Houten schip. Ja, Eeltje Halterop van de Zee had in Jouweren nog soort gebouwd. En dat is eigenlijk oernaam toch een man in Heeg, hè? Ja. Pier Piersma. Ja, die had als je een heid al, niet heid van de jeugdherberg, die voer al met jotters. Ja. En die waren gebouwd in Heeg. Ja, jotters en dan haast Friese jacht, die ben wat grutter. En dan krijg je opeens boeier, nou de staatjacht is een boeier. Dus dat zijn de mooie schepen van de bouw in Friesland. En dan ga je op een dag in 1970 naar Heegta, naar Pier Piersma. Dat die de zoon van de Heid, die begon eigenlijk als opvolger van Halterop van der Zee. Hè? Dat is bij het bouwen van houten schepen. Nee, Heid Piersma wie geen bouwer. Maar die hier een jeugdherberg en die hier een vloot met jotters. Oh. En die leert er in Heeg bouwen. Ja. En die bouwer, daar heb je pier in de leer. Ja. En dat vertelt hij ook wel weer in de reportage. En wij hadden net 1 dag west, maar we hadden, ik denk wel 10 dagen west, maar altijd maar een lied schoftie. Pier bellen mij op en dan zei ik ben best af hier. En dan ging ik mijn aantal stoelwinder, die echt in de buurt wennen, op een gedik, gingen we er even heen. En zo hadden we dus die hele bouw volgen. Als ik er nog een shirt, dan denk ik, prachtige reclame. Ja. Maar net loods is het. Maar dan eerst even zien, want wat het de reclame bestempelen wordt. Het jongetje Sansanter komt deze reportage uit de Jotterbouw uit Heeg. Een jotter, een van ouds bekend houten zeilscheepje met meestal een ronde bodem. Het stamt uit Friesland, werd daar veel gebruikt voor vervoer en visserij. Het kon overal komen. Nu zie je ze nog als plezierbootje. Ze worden daarvoor nog gebouwd, zelfs van hout. Het is 9 december in Heeg. Aan het water staat de pas gerestaureerde werf van Berend de Jong. Daar zijn veel houten schepen gebouwd. In een loods niet verder vandaan is een nieuwe generatie botenbouwers een paar dagen eerder begonnen met het bouwen van een jotter. Onder leiding van Pier Piersma bouwen en repareren Theo Potma, Johan Nota en Evert Gerritsma houten schepen. Pier Piersma is de oudste, 29 jaar. Hij is tussen de houten schepen opgegroeid. Zijn ouders beheerden de jeugdherberg in Heeg met voor de zijlessen een jottervloot. Hij werkte 4 jaar op de werf van Berend de Jong en heeft nu 7 jaar een eigen bedrijf. Waar is de tekening? Ja. Ik zie hem. Ik weet niet wat het is. Die dingen heb ik vroeger bij de Jong leren bouwen op het oog. Hij moest 4,85 lang worden, 2,20 breed. En daartussen kwam een schip. Daar lag hij. En zo gaat dit ook. Wat is nou het belangrijkste? Dat je een beetje oog hebt voor mooie rondingen en verhoudingen. Maar het moet ook kunnen varen, hè? Er moet een... Tuurlijk moet het kunnen varen, maar als je nou dit hier zo van achteraf ziet, zie je die eend. Die eend die in het water drijft. Dat zit hier helemaal in, zeg ik. En daar gaat hij mee door. Dat hij dus... En op laatst is het mooi. Angst. Oude schipper die vertelde mij, een schip, voor moet hij gat maken en achter moet hij varen. Dus voor lekker rond en achter lang lopen.
Om de gangen, de eikenhouten huidplanken, de goede ronding te geven, worden ze verhit, nat gemaakt en met gewichten gebogen. Een gebogen staaf geeft de ronding van de vorige gang aan. Deze gang wordt daar op het oog bij aangepast. Angst dat het niet goed komt. Heb ik nooit gehad. Misschien met beginners een keer, maar ik kan me niet herinneren. Ik heb wel eens een gangetje gebroken, maar dat is ook lang geleden dat ik een gang gebroken heb. Gewoon, dat is ook, als het hout niet wil, moet je het niet proberen om het door te drukken door veel gewicht erop te hangen. Dan breek je. Moet hem. Het is een werken met natuurproducten, dus je moet er ook een beetje voorzichtig mee zijn. De zwart geblakerde gang komt voorlopig vast aan zijn voorganger. Het zwarte gaat er later met de schaaf af. Je krijgt de indruk dat het werk is dat verschrikkelijk veel tijd vraagt. Ja, het is allemaal handwerk. Hè? Kijk, dat schaven gebeurt met zo'n ouderwets schaafje. Nou ja, waar vind je ze nog? Museum maar niet. Maar Dus- kan dat nog? Ik bedoel, wordt dat niet onbetaalbaar om op deze manier schepen te bouwen? Het is duur en er moet hard gebuffeld worden, wil je er wat aan overhouden. Dat is gewoon het punt eigenlijk. Zo zijn deze schepen altijd gebouwd. De hoofdspanten komen er pas in als de romp zijn vorm al heeft. De hechtklampjes kunnen nu weg. Voor de versiering van de tjotter bestaan geen vaste regels. Knienebeeldjes, konijnenbilletjes, noemt Pier de krullen die hij hier in het hout snijdt. Met vakje er nog even op.
Wat heeft hij? Kun je hier in het boek? Die keer die zijn wel goed van hechten? Ja, dat moet ik maar horen. Een beetje op tillen. Zou ik gewoon net meer hoor. Ja, dat moet net meer hebben. Zijn er geen pasklare zeilen voor een jotter? Kun je niet naar de winkel stappen en zeggen ik wil een zeil voor een Nou, je jotter? ziet het. We hebben nou een kleintje. Maar als we dus een grote hebben, ja, dan moet het weer anders. En dit is maat X. En maat Y past er niet op. En wat moet je nou meten? Hoofdlijnen. Breed dat Dus- hier maar wel, hè? Voorlijk, broek en achterlijk. En een... de hoeken dus een beetje. En Vertel wie- maar. En wie moet zeggen hoe dat nou moet? Ik bedoel, Nou, dat gaat dus in overleg zo'n beetje. maar dit gaat ook een beetje op het oog, geloof ik. Hè? Ja, dat is allemaal overheid. Van nou, tikkie hoger, tikkie lager. En breng hem dan een beetje verder naar voren of naar achteren. En ja, god, dat is zichtwerk. Daar hebben we de zeilmaker voor. Het zeil wordt bij Molenaar in Grauw gemaakt. Niet van katoen, wat eigenlijk hoort, maar van daakron. Dat is gemakkelijker in het onderhoud. Zo'n houten schip wordt 8 keer gelakt. Op 5 mei is de Hiltje, het Friese jacht dat tegelijk met de Tjotter is gebouwd, klaar. En al even in het water geweest. De kleinere zus, de Tjotter, is bijna zover. Ja, komt er niet. Wat? En even ontpakken. Nou is je ook zo'n beetje klaar, hè? Laatste hand, hè? Dat, ja, een beetje optuigen en valletjes nog even klaar. Slaantjes eraan, hebben we nou net gezien. Roertje erachter, hier en daar nog een beetje bijverven, maar komt het wel. Als ik nou zo'n hele gang van zaken zie, hè, dan het ene moment dan denk je vakmanschap is meesterschap, het is allemaal handwerk. Het volgende moment pak je een boor of een ander apparaat en dan is het weer wat machinaal geworden. Ja, maar Zijn daar regels voor eigenlijk? Of, is geen regel voor natuurlijk, maar we zijn natuurlijk toch een bedrijf. Wat dus toch een productie moet draaien. En dat lukt niet meer zonder machines natuurlijk. het is toch nog wel een ambachtelijk product. Het is ambachtelijk zeker. Hè, net is dit snijwerk, dat is allemaal handwerk. Hè? Maar er komt dus eventjes een freesje aan om te pas om dus die diepte eraan te geven. Maar verder is het dus compleet handwerk. Het zou ook niet meer te betalen zijn waarschijnlijk, hè, als je alles met de hand zou doen. Nee, ik zou niet meer kunnen. Is het nu nog wel betaalbaar eigenlijk? Zo'n schip? Ik vind hem niet duur, deze. Wat kost die? 27.500 gulden. Nee. Dat vind ik voor een mooi stuk werk. Nou ja, we hebben ze gezien, 1820, 1835. En ze liggen hier nog allemaal rond, dus dat gaat 100 jaar mee. Dus dat is verder niet zo'n punt. En als je dit bedrag uitstrijkt over 100 jaar, wat hebben we dan nog? Met de inflatie meegerekend, dan heb je een schip voor weinig geld. Ben je een beetje trots op... Ja, zonder meer. Toch? Zonder meer, echt. Het is grandioos gelukt deze.
Ja, mag ik? Ik doop je vrouwtje en wens je een behouden vaart. Iets harder. Nog? Ja. Nog Tegen. wat vlees. Zakken maar. Hey! Ja, dikke wind hoor. Maar niet zo hard als nu. Leuk windje, echt leuk. Wij zijn opgehouden omdat het ons koud werd. Dat zijn. U bent de nieuwe eigenaar. In de eerste plaats gefeliciteerd met deze boot. Dank u wel, dank u wel. Bent u er blij mee? Nou, natuurlijk. Hoe kunt u dat vragen? Nou, Ja, het is echt iets droom? een droom wat wij dus nu tot werkelijkheid zien worden. Dus, en nou ja, het is een programma van ons opgezet. En dat past nu op deze leeftijd, dus dat we nu dus zoiets hebben. En dat is dus ja, waar we eigenlijk weer de lopende 10 jaar proberen daar een hoop van te genieten. Ja. ja, Dus- nee, maar het ergste is of het ervoor. Want die bouw, ja, dan begint het. Maar vorig jaar hebben we er eerst natuurlijk erg lang over gepraat. Zullen we het doen en zullen we het niet doen, hè? Ja. En toen op een dag zijn we naar Pier gestapt. Nou ja, en toen? En toen kwamen we dus bij Piersma en die zegt, ja hoor eens wat jullie willen. Ik heb hier nog een adres, dan kan je nu een boot kopen. Dan kan je hier het telefoonnummer. En nou ja, steeds maar verwijzen naar iets wat al bestond. Hij wou helemaal niet. Hij wou Nee, helemaal zo'n niet. En toen die opeens, indruk kregen we. toen kwam er een uitlating over Berend de Jong, over iets anders. Of En dat toen- er een ziel in een boot zat ja, dat hij of zo. zelf gemaakt had. Ja, Zoiets. zoiets. En daar reageerde hij en toen op. ineens zei hij tegen ons, kom mee. En dan ging hij naar dat eiland, daar ginter, de jeugdherberg. En daar waren dus verschillende bootjes. En daar liet hij ons zien wat voor type en dat en dat. En toen zeiden wij steeds, ja, het moet een originele chotter zijn. 2,10 meter breed en 4,75. Ja, wij hadden het echt in ons hoofd. En nou, en uiteindelijk, toen ineens zegt hij, nou ja, vooruit, kom maar binnen. Gaat waarschijnlijk snel varen. Ja, heel gauw, ja, want nou ja, wij zitten er al 11 maanden, hebben we vanochtend nagekeken dat we... Precies, ja. de dag af. En toen, nou ja, en dan willen we nu toch wel eens graag even werkelijk zien wat er nu is. En nou ja, verheugen ons erg op. Ja, zit er ergens. Het is een reclamefilm geworden eigenlijk. Is dat zo slim? Dat is, Nou, als ik het no sure. Ja, Ja, als ik het no sure, dan denk ik, goh, grote reclames. Doen we het toch heel bijzonder om een keer zin te laten hoe het zo'n theaterbouw Ja, daar. ja, dus en wat je er al hier ontdaan had, dat houtsnijwerk, zielmakerij. Dus ja, daar vonden we het prachtig om Ja. dat zin te laten.
Wij gaan naar een echte reclamefilm van die. Daar heb ik naar gezien en toen dacht ik bij mezelf van, wie dit nou de wijze waarop als Jim de oer hiet toch dat Jim te werk ging, maar zo dat Giro Gurmsenbrug. Ja. Ja, wij hebben een rubriekje dat heet Kort Nieuws. Ja. En daar heb je een hele korte film gezien. En dat wordt een skerige ding leert me daar zien. En dan weer bij de provinciale wettersteed, weer een hele actieve man, Henk Kroes heet die man, die deed dat soort dingen. Gurmsenbrug, schippert niet met de regels. En die bellen dan, als het nou bij Dogge dit, kun je hem werk wat verzinnen laten. En dat hebben we door die in. En later hebben we een langer programma maken over Gurmsenbrug. Ja, maar ik liet die kwart even zien, want doe je het krijg ik ook reclame, nou heb ik het ook reclame. Ja, nou, misschien wie het zo. Iedereen die op het ogenblik in Friesland door een brug vaart, komt zonder twijfel deze tekst tegen, Gurmsenbrug, op een poster. Die dat is dan de weggebruiker en het wordt hem gevraagd door het provinciaal bestuur van Friesland. Die wil proberen een mentaliteitsverandering teweeg te brengen bij de watersportrecreant. Dat doet hij door die watersportrecreant een boekje te geven, een heel klein boekje, en daarin geeft hij een aantal tips. Goed dat u wachtte op uw medezeilers die wat achter u lagen. Met andere woorden, ga niet alleen door de brug, maar wacht tot er een groepje voor ligt. De motor even aan. Zo gaat dat. Geen nodeloos oponthoud, geen irritatie op de weg. Ligt u toch eens alleen voor die brug, waarom dan niet de zeilen gestreken? Vlot voor u en voor die ander. Passeer vakkundig en snel. Hou het gezellig. Men let op u. Hoe krijgt die watersporter dit boekje? Hoe wordt hem attent gemaakt dat hij dit moet gaan doen? Wel nu, er zijn overal posters. En dat boekje, dat krijgt hij meestal van de brugwachter. Dat kan hij in ieder horecabedrijf kan hij dat krijgen. En als hij het dan nog niet tegengekomen is, dan kan hij het nog aangevragen ook bij de afdeling voorlichting van de provincie Friesland. Of het allemaal een succes is, dat moet nog worden afgewacht. De actie die loopt nu zo'n 2 maanden. En volgens de brugwachters is het wel zo dat er niet zo hard meer getoeterd wordt. Dat er grotere groepen tegelijk door de brug gaan. En dat is heel merkwaardig dat het vroeger wel gebeurde, dat er geen aanslagen meer worden gepleegd op de brugwachters. Dit was Van Gewest tot Gewest. Dus de provincie hier hem vregen om dit zo te doen? Ja, attendeert. Ja. Zo van, dan kunnen we even wat aan de grote klok op hebben. Ja, nou, zo hier dat er net. Wij ben je daar maar aan de gang, vies dat ik wat. Ja. Maar je hier mocht het zelf bepalen. Natuurlijk. Ja. We hebben net iets eerst van de provincie. Dus. Nee, want je hebt het minste punt in de provincie en dat weer de Jelserslis Bregen natuurlijk. Dat maar dat is oplost door die reportage die we daar doen. Precies, want dit lijkt nou een aquaduct. Ja. Goed. Dat we een programma uit de 73 Gurmsenbrug in de serie van programma's die het we zien van Gewest tot Gewest. Dit we zien in het programma Gewest Friesland. Dat is het ook een beetje.